Op een bijzonder plekje in Grashoek woont Kim Kompier. Dagelijks is ze bezig om van dit plekje een klein paradijsje te maken. En dat doet ze niet alleen voor zichzelf. Wie is Kim? Kim is best een eenvoudig Australische meisje die toevallig in Nederland beland is. Die eigen plek probeert te creëren. En die voortdurend op zoek naar geluk is eigenlijk. Die ik wel ook heb gevonden, maar dat altijd wil blijven hebben. In het dagelijkse leven ben ik campingbeheerster en huisvrouw, moeder en gastvrouw in een leuk restaurant hier in de omgeving. Take me back to understand. Deep inside our hearts, so we don't make the wind blow. Kim houdt ervan om met andere mensen naar hun zin te maken. Of het nou gaat om haar gezin, de gasten in het restaurant waar ze werkt of de trouwe bezoekers van haar minicamping. Mijn passie is gewoon elke dag het leuk te hebben. Gewoon het beste van elke dag maken eigenlijk. Als de gasten van de camping tevreden zijn en met plezier terugdenken aan hun vakantie, geeft dat Kim veel voldoening. Hier op de camping heb ik een missie dat alles zo mooi mogelijk is en dat ik wel een mooie plek creëer voor de gasten een hele leuke vakantie te hebben. Dat die lekker relaxed en uitgerust na de vakantie naar huis gaat en dat die met een goed gevoel terug aan de Peelweide denken eigenlijk. Ja. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard, elle descendait dans le midi. Ja, ik wil toch wel het ultieme uit het leven halen en het mooiste plek proberen te creëren voor mezelf en mijn gezin en andere mensen die hier op de Peelweide komen. Ja. Het zijn de kleine dingen waar Kim blij van wordt. Bloemetjes en van de vogeltjesgeluiden om me heen elke dag. En als ik alle vakantiekinderen op de camping hoor, op de trampoline springen en de lachende geluiden in de achtergrond. En gewoon eigenlijk van de kleine dingen. Een lekker glasje wijn en met heel veel mensen op het terras zitten, gewoon genieten. Ja, daar word ik wel blij van. Toen Kim jaren geleden in de voormalige gemeente Helden kwam wonen, voelde dat aan als een warm bad. Ik ben gelijk vanuit Australië naar Peerlemaas komen wonen en ik voel me helemaal thuis hier. Mijn roots zit hier ook. Mijn vader is hier in Koningslust geboren, zo heel dichtbij. Mijn moeder komt uit Maastricht. Dus ik ben op de juiste plek beland, geloof ik. Ja. Ik vind Peerlemaas een superleuke gemeente. Ik ben tevreden met de keuzes wat ik gemaakt heb. Dat me op dit plek terecht hebben gebracht eigenlijk. En waar ik nu in mijn leven zit, daar ben ik heel blij om, ja. Blij om mijn kinderen, dat het zo goed met hun gaat. En dat ik een hele lieve man heb. Daar ben ik heel blij om. Oh, daar schiet ik een beetje vol van. Ik ben heel blij om waar ik nu ben. Het is gewoon een prachtige plek en ik voel me echt gezegend dat ik zo'n leven mag leiden eigenlijk. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard, elle descendait dans le
Al is Kim heel tevreden met haar leven zoals het nu is, toch heeft ze nog wel wat wensen. Maar zijn er toch ook nog dingetjes die je anders zou willen? Af en toe iets meer vrije tijd zou fijn zijn. Meer vrijheid om in de vakanties wat meer tijd met de kinderen door te brengen. Maar anders, nee, ik zou het niet anders willen doen. Alles heeft zijn bedoeling gehad om het tot het hier en nu te brengen eigenlijk. So, ja, ik zou niks anders willen doen. Een idee over de toekomst heeft Kim wel en daarin zullen er 3 belangrijke pijlers in haar leven een grote rol spelen. Over 10 jaar, dan klinkt wel gek, maar dan denk ik dat mijn man en ik wonen in een appartement in Maastricht. Met een camper en een balkon als tuin en dat wij heel veel gaan reizen en van het leven gaan genieten. C'est une romance